Okay, just continue. Okay. Er zit een camera daar beneden. Er is geen reden om naar beneden te gaan. Look, er vallen geen stenen hier. Look behind the waterfall. Wow. Dat had ik ontdekt. Die heb ik niet ontdekt, nee. Yeah, wat zit er? Wat is het? Het is look behind the waterfall. Oh, die waterval. En het is die waterval. A tutu lying on the ground. Will you take, take it? It? Sure. Take it. You got an old tutu. Geeft die extra protections of zo? Even kijken naar onze stats. Defense is 7. Attack is 5 of zo, wat? 2 tussen haakjes 7. Item. Old tutu. Info. Armor 10. Oh, dat is hoger best goed. Dan allebei. Dus item. Old tutu. Use. Crypt old tutu. En nu stats. Item. Nee, stats. Oh, stats. Oh ja, 10. Het is 10 in plaats van 7 geworden. Oké. Okay. De Manly Bandana hebben we nu. Manly Bandana. Drop maar gewoon, ja. We hebben niks meer aan. Kijk, mooi. Oké. Okay. Hij was ook ooit een mens. Hij is een menselijk skeleton. Ik denk dat is een interessante theorie. Oh, Papyrus komt nu niet. Oh ja, tuurlijk. Voor de dialoog. Wacht, dus we gaan niet bewegen? Oh, ze willen ons gewoon even reminden van... Dus nu bewegen? Doe maar. Ja. Ik dacht dat het een muur was, maar het is water. Is het water? Ja. Ik dacht ook dat het een muur was. Lijkt helemaal niet op water. Of is het geen water? Dat zou kunnen zijn. Volgens mij. Ik denk dat ze hoger staan, inderdaad. Dat het is. Dat ze haar speer naar beneden gooit. Ja. Dat denk ik. Het is geen water, want dat zou bewegen. Er zijn kristallen zitten erin. Ja. Inderdaad. Laat maar. Is cool. Oké. Okay. Oh my god. Yo, did you see the way she was staring at you? That was awesome! I'm so jealous! Ik heb echt zin om dit rotjoch te vermoorden. She was just standing there. Then you just, come on! Let's go watch her beat up some bad guys. Ik vind het zo leuk, dit character. Mm-hmm. Deze is ook erg hoog op mijn favorite lijst. 18 left. 18. We moeten echt even wat monsters gaan vermoorden zo meteen. Hier kunnen ze spawnen, weet ik zeker. Oh wow, die is al gedaan. De puzzel is al gedaan. Alle puzzels zijn al gedaan voor ons. Dat is ook interessant. Zullen we hier farmen? Ja, sure. Dan ga ik even naar de wc zo. Aaron. Just kill it. No need for a swimming suit. Oep. Links, rechts, links, rechts. Nice! Die word ik altijd één keer geraakt. Ik ga even naar de wc. Ga je gang. Be right back. Is er een manier om dit... Oké, vraag voor de chat. Is er een manier om dit sneller te doen? Nee, deze... Nee. Dit farmen. Is er een manier om sneller... mobs te farmen? Ga naar Google. Zoek dit op voor mij. Loop de hele tijd tegen de muur. Werkt dit? Alleen hele korte stukjes lopen. Misschien erboven? Oh, dit werkt op zich. Als ik knopje omhoog tegen de muur ingedrukt haal en dan naar de zijkant ga. Ook elke keer als je draait, telt het ook als een opportunity om te krijgen. En? Bij de muur aan het knuffelen. Dus je loopt de hele tijd tegen de muur. Oh, die puzzel is anders opgelost dan ik hem opgelost heb. Ook anders dan ik. Ja, hè? Grappig. Meerdere oplossingen. Rechts onderin, daar vanaf de bovenkant. Oh nee. Speciale ruimtes. Waarin het, er zijn speciale ruimtes waarin het kan. Wat kan? Wat ho. Sick.
naar beneden druk, werkt het niet meer? Nou, als ik omhoog gedrukt inhoud tegen de muur. Ja. Dus ik doe omhoog, druk naar beneden. Werkt dit? Oké, wacht. We gaan kijken of dit werkt. You found a bug. Dat zou heel makkelijk zijn. Kan ik ook bewegen? Ja. Tip 2, lopen. Tip 3, wat? Oké. Tip 3, wacht. Oké. Maar. Dit werkt niet. Maar het duurt een tijd lang. Wat als het wel werkt? Ik wil even kijken hoeveel mensen kijken. Nee, mag niet. Ik ben zo benieuwd. Mensen zeggen nu wel voor chat. In chat voor me zometeen. Dit werkt niet. Hoeveel heb je er al vermoord toen ik aan het pissen was? Volgens mij 1. Wauw. Snel. Nee, dat werkt niet. Punt. So many cookies. Het is al 12 uur. We zijn al 2 uur bezig. Het gaat echt super snel. 70 man! Moet je zien hoeveel mensen kijken? Wow. Holy shit, ik had 12 of 13 verwacht. Dit hoort te werken bij een speedrun, werkte dit. Wat je deed. Oh. Als we hier nu een uur op deze manier zitten, dan ga ik huilen. Er is één weggegaan. Een viewer. Oh. Feelings. Tim, als je Genocide run hebt gedaan, is er dan geen mogelijkheid om pacifist te doen? Nee. Volgens mij niet meer. Tenminste, dat las ik. Ik zou het echt niet weten. Dat las ik. Dus we kunnen erachter komen. Tim, wil je dit op YouTube zetten? Ja, het wordt allemaal opgenomen en het wordt op YouTube gezet. Misschien kijk je dit wel nu op YouTube. Kunnen we niet... Ah, dit is zo, dit duurt zo lang. Kan dat hier? Zou ik een ding teruggaan? Heb je daar mensen gevonden überhaupt? Ik heb eentje in de vorige kamer, in de volgende kamer gevonden. Aaron. Oh. Oh ja, die flexer. Flexer. Ik ga gewoon naar de kamer daarna. Waarom zou je het op die manier doen? Dan moet je helemaal naar de brug beneden lopen. Stop met dat buggy gedoe. Washing room. Stil. Strangely silent. Strangely silent. Dus gewoon lopen. Wash your hands. Oh, fuck. Oh, duped die... Hoe de fuck duped je dat? Ik ben fucking pro. Hoe de fuck? Nee. Ik werd gewoon twee dat keer te raken. Dat was puur geluk. Ja. We won. Oh, you won. Zou je Toriel willen bellen? We kunnen Toriel bellen. Dining. Nobody can. Oké, dankjewel, chat. You killed her. Ja, en we weten wat daar staat. Ja. Oh, maar de muur is open. Heel grappig. Dat ga je allemaal lezen. Ancient writing covering the walls. You can just make the war of the humans and monsters. Ja, dat ziet er hetzelfde uit. Ja. Why did the humans attack? Mm-hmm. Seemed they had nothing to fear. Humans are unbelievably strong. Eén soul van monsters kan eventueel net zoveel kracht. Eén soul van een human heeft zoveel kracht als alle souls van monsters gecombineerd. Ja, dat was het. Echt heel sterk. Dat soort gedoe. Oh, dat is een microfoon. Hallo. Ik vul even mijn water. Je hebt ook monster souls die sterker zijn. Heb jij nog water? Ja. Oké, okay, anders vul ik hem even. Een dain. Oh, doe jij haar stem trouwens? Nee, jij. Toch? Waarom doe ik haar stem? Nee, weet niet wat ik welke stem het is. Yar, mate! Oh, fuck! The jukes are real! Yes! That's nice. That's some solid gold plates, mate. Ah, oh, fuck! Oh, now we take it back. Yeah. I jinxed it.
Ja, iemand moet haar stem doen. Jij gaat haar stem doen. Nou, ik doe haar stem wel, want ik speel niet eens, dus. Ja. Dus ik doe haar stem wel, dat doe ik nog iets. Pak ik zijn monster kit. Oh! Dat is een leuke, die moeten we doen, van Sam. Tim, als je bij een rij Echo Flowers bent, loop dan terug. Dan komt Flowey helemaal onder in het beeld, heel even. Praat dan tegen de Echo Flower waar haar verschijning is, dat het leuks ontdekken. Hij heeft ook nog geheim. Okay. Sam, dat zijn dingen. Dat, dus ook dat soort. Dan. Geweldig. Blijf dat perfect. Zo doen. Perfect. Ja. Yo, did you see that? And Darren just grabbed my eye. Touched me. Het pakt echt ook zijn ogen, hè? Zo van. Yeah. I'm never washing my face ever again. Man, are you unlucky? If you were standing just a little bit to the left. Yo, don't worry. I'm sure we'll see her again. Her again! Sorry, I'm off! Goodbye! It stuck the table. Ik haat je. Waarom lees je die dingen? Alles bij Checkpoint is stuck to the table. Ja! Ook de microwave, there's some cheese in it, it's stuck to the table. Ja, het is allemaal. Nee, niet die. Ga je bloem. 16 left. And I just poked my eye out! Great! Daarboven dan kunnen we ijs kopen. Ik denk dat we nog helemaal tot Tammy Village kunnen we monsters killen. Ja, denk ik ook. Dus. Ja, dit gaat om waterfalls area. Use the box. Wat ga je erin doen? Ik ga gewoon kijken. Wat was hier ook alweer? Oh, de ijsgozer is er niet eens. Wow, het is er nog wel overheen, maar hij is gewoon weg. Nou, ik heb weer een fucking box. Ja, dat is voor puntscards. Ik kijk er gewoon naar. Ik doe het gewoon. Tim, herken je me nog van die keer dat ik bij je thuis kwam gamen met die stream? Oh, awesome, Sam. Wacht, oké, dit stukje. Oh, hier is de eend, geloof ik, hè? Ja. Ja, oké. Okay. Oh, die is er nog wel. De eend is zo gewoon de badass. Is gewoon de badass, ja. Die dat. De die bang is. He knows we need him, that bastard. Oké, dus is dit dan die rij met Echo Flowers? Ja, een rij. Een rij. Dus helemaal naar links lopen en dan de rij met bloemen. Wat is dit? Ik kan hier niet doorheen. Wat praat je tegen? It's a pair of ballet shoes. Wil je take it? Ja. You got the ballet shoes. Nou, lezen. Info. Zijn ze goed? We hebben volgens mij bijna onze hele ballet outfit compleet, man. We hebben al tutu. Ballet shoes. 7 attack. Ja, sure. Die shoes make you feel incredibly dangerous. Nou, gebruik ze maar. We hebben nu een knife die 5 is. We hebben nu Tough Glove. Tough Glove, en dat is 5. Stat 5. Dus deze noem je. Ja. Let's use. En dan kun je die andere weggooien. Die andere gooi ik weg, ja. Anders kunnen we nog jatten in de volgende dorp. Ja, toch. Nice. Die heb ik nog nooit gevonden. Nee, ik ook niet. Dus we ontdekken nog steeds nieuwe dingen. Maar, oké. Naar beneden, dus rij met bloemen. Dit is geen rij met bloemen. Oké. Toch, like. Nee, inderdaad, dat is waar. 2 is geen rij. Nou, kijk, 2. Hupskee. Dat gaat lekker snel. Oh, wauw. Wat? Huh? Dubbel hits. Je hebt balletschoenen aan, dat zijn er 2. Oh, dus je wapens hebben ook verschillende. Ja, bonussen en effecten. Oh ja. Helemaal vergeten wel of zo was. Ik wist het niet eens. Want ik gebruikte nooit wapens. Cool. More gameplay. Had ik ook niet verwacht van dit spel. Ik had verwacht dat gewoon zeemol. Ja, maar bij die gloves moet je ook raken en dan spammen. Oh ja, je hebt gelijk. Dus die is ook anders. Je hebt helemaal gelijk. Ik heb 15 seconden gemist door een telefoontje. Nou, je kunt altijd nog terugkijken. Deze komt ook niet. Unisan. Misschien wel. Onisans? Nee, want had je dit net aangezien al gezien. Dan had je? Tentakels al in het begin. Oh ja, inderdaad. Dus nee. Oh. Ik vind het wel een leuke dynamic die we hebben. Ik heb het spel laatst nog uitgespeeld, dus ik weet nog veel recente shit. En jij weet gewoon nog veel extra fucking info. De sirens zitten alleen maar op zangles. Ze is gewoon een beetje verlegen. Kill it. Ze is gewoon een beetje verlegen. Nee, 100 damage? We doen veel. Ja, we zijn. Oh, kun je deze uit je hoofd? Ik denk het wel. Ik kon hem niet. Toen ik hier weer kwam, dacht ik echt, fuck this shit.
Wauw, that's impressive. Ik dacht dat hij het fout deed. Nou, willen we deze bullshit nog doen? We kunnen wel unlimited goud halen, maar niet dat we er iets aan hebben, want we jatten toch alles. Wat zegt de chat? Wat zegt de chat? Gaan we naar binnen? Gaan we naar binnen? Ik ga het inlezen. Haunting Song, Echo Street Corridor. Nou, nu hoeven die gozer ook zijn paraplu niet te geven. Toch? Nee. We're a dick anyway, so we won't. Fuck that guy. The first eight of the song are fine. Weet je waar jij het probleem had met dat liedje? Nee. Is dat je wist niet waar de eerste noten begonnen. Nee. Jij begon bij de tweede noot. Dum, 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 dum. Do it, do it, do it, do it, do it. Oké, duidelijk. Naar binnen, ga maar. Kutte hond. Gaan we weer. Jap de oort maar. It's a legendary artifact. Will you take it? Leave it. Zullen we het gewoon laten liggen? Okay, we kunnen nee, maar ik wil hem wel. Oh, ik wil hem wel. Oké, dan. Just do it. Will you take it? Take it. You're carrying too many dogs. C. Items. Get that dog out of there. Annoying piece of shit. Annoying dog. Use. Willen we hem usen of droppen? Is een optie? Weet ik niet. Gebruik hem maar. Ik denk we kunnen hem gebruiken. Doe maar. Of we kunnen hem droppen. Eet hem maar op. Misschien krijgen we wat help van. Use. Deploy the dog. Deploy the dog. Dat was een horrible mistake. Als we hem hadden gedropt, deed hij hetzelfde. Ja, waarschijnlijk wel. And he runs away. That piece of shit! Fuck you. That's why we don't go in there. Hetzelfde inderdaad. Dat is jammer. Don't you dare. Don't give him a paraplu. Don't even take a paraplu. No. No. Oh, you bastard. Nee! Of niet! Je gaat de goede kant op. I just killed everyone. Let me get an umbrella and just walk here. Yo, you have an umbrella. Awesome. Let's go! Let's go! Achter. Let's go! Dan heb ik hem nog verder geslagen, volgens mij. Man! And that's so cool! She beats the bad guys and never loses. If I was a human, I would wet the bed every night. Wauw, dat is wat je zou doen als je mens bent. No, she was gonna beat me up. Oh, oké, love this. Ah. That makes a bit more sense. Like, als ik mens zou worden, zou ik niet opeens gaan pissen in bed. So, one time, you had a school project. Ja, skip maar, het is hetzelfde. Zo omdat Undying a teacher moet worden. You don't want her to be a teacher. Maybe you shouldn't be the teacher. Ja, precies. Dit is een mooi moment. Is dat New Home? Is het kasteel? Ja, dat is New Home. Oké. Okay. Want hun oude home heette Home. En dat is New Home. Oké. Okay. Undyne wordt lastig. Jullie sterven 15 keer. Zal ik Undyne nog maar doen? Ga je gewoon. We moeten even wisselen van stoel. Kan ik focus mode. Return the umbrella? Yep. Put back. Anders kun je daar niet omhoog. We hebben echt zoveel cinnamon buns, dat overleven we echt wel hoor. Voorspelling, 15 keer. We hebben beide het spel 3 keer uitgespeeld. Ja, pacifist, neutral en... Oh nee, want jouw eerste keer was pacifist. Mijn eerste keer was pacifist, al gelijk. Mijn was neutral. Dan ben ik alles goed gegaan. Dus je hebt hem 2 keer uitgespeeld en ik ook 2 keer. Ja. Nou, ik denk wel dat we dit overleven. Oké. Okay. En de tweede die ik had gedaan was in principe hetzelfde als jouw... Microfoon, wat doe je? Als jouw eerste keer. Er waren weinig veranderingen in. Ah, dat is wel zonde. Ja. Dat is erg jammer. Het is gewoon de niet goede. Het niet goede einde. 13 left. Zit oh. Ik zo in beeld? Wil je het even checken? Oh, misschien moeten we wel... Ik weet niet. Of we na Undyne nog de kans krijgen om alles... Waarschijnlijk komen we hier niet Tammy tegen, dus. Ik weet niet of het zelfs kan. Weet ik niet. Hier komen we waarschijnlijk Tammy niet tegen. En we moeten Tammy wel killen, lijkt me. Maar Tammy komen we later pas tegen. Ja, precies. Dus ik weet niet of het hier kan. Oh, dit is nog niks. Of je hier alles kan killen. Oh, dit is dat doolhof, toch? Ja, dat is prima. Ik weet de weg nog. Ik het niet. Ik wist dat je meer naar beneden moest dan dat je dacht. Ja, klopt. Kijk goed, hè. Dus, geniet maar.
Dat mag ondertussen wel. Ik ben de hele tijd degene die cookies aan het eten is. Kijk, waar ik daar kan zien is het pad dat zij loopt. Oh, nevermind. Oh. Ik dacht dat voor een seconde. Maar zij loopt op een pad, dus je weet ongeveer waar je naartoe moet dan. Zie? Want zij moet je volgen, toch? Ja. Dus nu weten we dan waar we naar beneden moeten een keer. Oh, hier rechts naar rechts. Oh, volgende pas. Oeps. Dat is erg grappig, dus ja, je kunt het daar gewoon aan zien. Maar dat is leuk. Gewoon doorlopen. Voelt goed. Nope. Mind. I think it's back. Hier is geen pad. Jawel, hier is nog pad. Maar hier loopt het inderdaad dood nu. Oh, laat maar. We vechten daar gewoon nog niet. Nee, dat komt pas later. Ja. Het is, nu komt nog Tammy Village ertussen. Ja, precies. Oké, daar gaan we alles killen. Ja, oké. Bij Tammy Village gaan we grinden. Oké, goed. Ik ga denk ik maar Tammy eens ontbijten. Oh, wacht. We moeten naar links lopen. Tammy? Dood? Zou Tammy... Nog niet. Maar Tammy Village is waarschijnlijk echt leeg, ja, denk ik. Is het verschil tussen Tam en Tammy? Want je hebt Tam Shop en Tammy. En Tammy ziet er anders uit dan Tammy. Kunnen we checken. Want Tammy is toch dat hondje dat op vier padjes staat. En Tam is die grote. Tammy is het hondje dat? Tammy is de mop die je tegenkomt. Ja. Die je kan killen. En Tam is dat misschien de shopkeeper? Wacht even. Haven't you? Are you okay? Here. Get up. Wie is dit? Timmy. Timmy, huh? Dit is nieuw. Huh? Hoort daar niet te staan. Zeker? Dat is een nice name. My name is... Fuck. Dat was vorige keer ook. Niks aan veranderd. Asriel? Misschien? Nee, want anders zou die al... Oké, wat ik daar zie... is dat einde dat je hebt met de Pacifist Run. Ja. Dat filmpje dat je ziet. Ja. Dat de human gevallen is. Ja. En dat Asriel hem meeneemt. Ja. Dat een stukje is. Want hij zegt Timmy, hè? That's a nice name. En dat... Timmy, de originele human die hier het eerst naar beneden gevallen is, ja, daar gevallen was. Bij die bloemetjes. Daar? Ja, dat hij misschien niet bij ons plekje gevallen is, maar daar, bij die bloemetjes. Dat je altijd op bloemetjes valt. Maar van dezelfde soort bloemetjes. Oké, leuk. Vind je niet? Dat zou kunnen. Ja, denk het ook. Maar ik denk niet daar gevallen. Waarom zou hij daar vallen? Weet ik niet. Het is een aparte plek om... Maar wij hebben wel iets te maken, inderdaad, natuurlijk met Timmy. Ja, logisch. Er zit een stukje van Timmy zit in ons ofzo, want we hebben een soort gedachtes van hem. Ja, nogal hard. En... Oké, er was één dingetje ook nog. Je gaat nu tegen een dummy vechten. Ja, maar weet ik. Bij die recordings... Gewoon de optie, you wanna beat it up. Yeah. Yes. You punch the dummy with full force. Feels good. Feels good. Okay. Oh. Oké. Okay. Ja, laten we dit gevecht doen terwijl je kletst. Als je die bandjes terugkijkt, ja, in de True Lab, in de True dan zit er is... het laatste bandje. Wat jij ook zei, ja, is wat jij hoort als je dood bent. Timmy, don't give up, bla bla bla. Ja. Met Asgore's stem. Met Asgore's stem deed ik dat. Ja. Nou, tenminste, dat aan de... Ja. Plingeltjes, hoor je wie stem het is. Ja, oké. Okay, met en het was Asgore's plingeltje. Ja, dat is een slow plingeltje. Dus Timmy, volgens... Wow, er is iets nieuws aan de hand. Wow, okay. This feeling. Eureka! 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 Ja? Human! That moment of unbridled emotion. It allowed me to finally fuse with my body. I'm fully corporal now. My lifelong dream. Realized. In return, I guess I won't stop you. How's that sound? Dus hij is goed geworden door de manier waarop. De enige die super een asshole was tegen ons. Ik word nu een good guy. Nu moet Flowey ons alleen nog maar heel aardig gaan vinden. En dan kunnen we hem ook vermoorden zonder gezeik. Maar die vond ons heel aardig, want hij zei: hey, je bent Timmy, ik ben je vriend. 12 left. Die sneeuwrace, hoe winnen we die? Is mijn volgende vraag. Kan niet, denk ik. Ik heb meerdere keren geprobeerd.
Nee, Napsy Brook is er niet. Aww. Is deze nog steeds locked? Ja. Wie woont daar in standen? Maar... Geen idee. Wow, dit is ook allemaal weg. Oké. De sneeuwvormen zijn allemaal weg. Heeft iedereen gered? Of gewoon... Ja, ja, waarschijnlijk wel. Veel mensen zijn denk ik gevlucht. Weten dat er een mens onder loose is die ik iedereen vermoord. Ik denk dat Sans dat heeft gedaan of zo. Ja, Sans of Papyrus. Maar Sans is super lui. Waarom zou je dat doen? Dan zou Papyrus het doen. Maar Papyrus is dood. Dan zou Undyne het doen. Maar of Asgore of Toriel. Waarschijnlijk Undyne. Of Toriel. Oh, wacht. Toriel is dood. Kut. Tim. Why did we kill her? Wow. Muziek is anders. Dark. We kunnen hem vermoorden. We Threat moeten hem vermoorden. Fight hero. Doe fate. Wat? Fate. Long ago, Asker and I agreed that escaping would be pointless. Since once we left, humans would just kill it. I felt a little betrayed when he eventually changed his mind. But now, I think maybe he was right too. Because after all, even though we never escaped, humans killing us anyway. Ain't that right? Klopt. Really, you wanna chat? Dat staat hier. En we kunnen... Nou, cool. Nee, we moeten hem gewoon vermoorden en dan kunnen ze shit kopen. Wat heeft hij allemaal? Door een notebook? Wat? Zo'n wapen toch? Min 5 attack, invincible longer. Dat is echt goed. Waarom zouden we het kopen? We vermoorden hem gewoon. En dan pakken we zo'n shit, kom op. Toch? Fight you! Nah, I'm not a hero. Never was. And besides, these old bones aren't fit for fighting any of you. One attack from you and then I'd... Well, at least by talking to you, I've bought enough time for some of them to escape. See ya? Oh, yeah. I'm not a hero. But I know there's someone out there. Someone who will never give up trying to do the right thing, no matter what. There's no prophecy or legend about anyone like that. Just something I know is true. That someone like that will strike you down. The old man believes in his fairy tales, and we could have need for more. I've lived too long to be afraid of something like you. Try it, kiddo. I know you can't. Here. Wahaha, knowledge like this is the only reason I've survived so long. We kunnen hem niet aanvallen in deze chat-dialoog. Ja. Koop ze door notebook. Wat zijn de cloudy glasses? Dus koop die maar eerst. Don't you have enough? Oh, mijn inventory zit vol. Oh ja. Good riddance. Good riddance. Use the box. Yes, please. Dog residue hebben. Oké, stop die maar gewoon in de chest. Weg, ja. Gewoon dat we iets meer ruimte hebben. Even kijken wat die cloudy glasses doen. Invincible longer. Of tornado. Ik kom gewoon beide in, doen ze beide aan ik en kijk in hoe... het volgende gevecht. Ja. Toch? Kijken of je nog steeds geen one shot. Items. Dus dat is allemaal omlaag, maar blijkbaar zijn we invincible longer. Oké. Okay. Ja. Wat was dus... hier beneden? De fairy, toch? Ja, de fairy. Ja, okay. Dus als je zo knippert, dat je niet geraakt kan worden. Als je nadat je geraakt bent. Oh, dat is interessant. Oh, daar is een rij bloemen. Oh ja. Tammy! Special enemy Tammy appears. Here to defeat you. Here to defeat you. He's the hero Gotham needs. He's not the hero Gotham needs. Of deserves. Aww. Well, we doen nog steeds ballen met damage. Ja, dus. Gewoon, ik denk dat dit makkelijker is om te ontwijken en zo. Dat is een rijbloem, hè? Moeten we hier naar Lixem? Maar met deze kunnen we niet praten. We moeten daarna wel met de bloem kunnen praten. Niet deze rijbloem, Tim. Oké, okay, duidelijk. Doei. Nice. Oké, cool. Wow. Wow. Ze vallen niet eens meer aan. Oh, en een soort crit? Oh, nevermind. Dat ding. Oh, die ging iets te snel. Niet naar boven, nootje.
Die daarboven? Ja, want als ze bij elkaar komen, komt er nog een balletje omhoog. Ah, oké. Okay. Niet dat uitmaakt. Nee, niet helemaal. Your love increase. Rest in peace, Tammy. Zullen we Tammy Village even gaan bekijken? Ja, en daarna kunnen we hier gaan kwijt. Want hier krijgen we een stuk meer enemies. Blauw. Ik weet niet. Blauw. Het is niet de blauwe dat je moet stilstaan. Het is een andere kleur blauw. Nee, volgens mij is het wel de blauwe dat je stilstaan. Zeker weten? Ja. Zie je? Oh ja. Lol. The jukes nice. Are real. Hij wil ons gewoon schoonmaken, dat is alles wat hij wil. Snap dat dan? Ja. Hij wil niet vechten. Oh, daar het spat! Oké, dit zijn niet de goede. Auw. We zijn lang invincible, inderdaad. Stekken ze, denk je? Wat? Heb je de cloudy glasses ook aan? Ik heb ze allebei aan, ja. Ik denk dat ze stekken. Oké. We waren best lang invincible, namelijk. Als je de race wil winnen, moet je onder 2 seconden drukken. Oké, nou ja, ik ga het nooit meer doen, maar... Nee. Of was het hier al naar beneden? Nee, volgende pas. Ben je niet speciaal? Je kan gewoon hier lopen. Overal. Tammy. Oh. Ik wil gewoon dat er een soort... Dat ik hem aanval, dat ik hem ook tegelijkertijd vermoord. Maar dat group fights ook easy win. Als er zo'n wapen is. Misschien is er eentje. Oh. Hij werd even klein. Come on. Ik weet hoe lang we invincible zijn. Ja, dat is nice. Goed. Gaan we hem even... Oh, dat was een hele goede hit. Lucky you. Nu niet zoveel damage meer. Oh, deze moet ik wel opduwen. Oh fuck, slecht van. Maar je bent wel lang in winst. Ja, precies. Ik moet even weer oefenen, want... Doe eventjes een ander wapen aan. En dan net deed je 66 damage. Dus item. Dus battle shoes. De battle shoes. Ja, Altutu of niet. Cinnamon Bunny. Een Cinnabun. Cinnamon Bunny. Oké. Het is dus in de vorm van een konijntje. Of het zijn konijntjes echt die hem verkopen. Nee, het zijn konijntjes die hem verkopen, Tim. Oh, oké. Tammy! Heel slow. En ook een beetje donkerder. 5 left. Yeah, I agree. Shut check, Tam Shop. Volgens mij is hij dicht. Hoi, you should check out. Tam Shop. Oh nee, het is shoot check out. Zit nog steeds in de muur. Feeling of being watched. Hoor je? I'm flat. Hoi, welcome to Tam Shop. Tam is er nog. We hebben 1000 G. Tam Flake Premium. Niet kopen. Niet? Het zijn Tam Flakes. Waarom zou je het willen kopen? We kunnen het niet vermoorden. Ah. Ah. Waarom kunnen we Tammy naar college sturen? Want 1000 gold heb je daar toch voor nodig om Tammy naar college? Ik dacht het ook. Misschien moeten we even talken. About self. Say hello. Tammy heeft deep history, Claire. Hoi, I'm Tammy. Hoi, I'm Tammy. Oké, ze heeft er geen zin in. Dat is duidelijk. Nou, doei Tammy. Boy. Boy. Hoi. Was teleurstellend. Ik had meer van Tammy Village. Welcome to Tam Village. Oh nee, daar kunnen we niet naartoe. Oh, misschien wel. Oké, dus kijk hoeveel damage je nu doet. Na deed je 66. Wow. Ja, dat is wel fijn. Laten we dat maar gewoon doen op die manier. En dan hebben we een beetje invincibility. Dan hebben we nu cloudy glasses voor invincibility. Ja, en niet zoveel defense geeft dat. Dus we krijgen wel echt best wel veel damage, merkte ik ook. Ja, dat heeft min 5 defense. Dus je krijgt 5 meer damage geloof ik of zoiets in die richting. Ja, het was best wel bagger. Dus we moeten mogelijk... Dus misschien doen we wel weer gewoon die tutu aan. Ja, ik denk het wel. Onze ballet outfit. Ja, ik vond dat eigenlijk beter, want ik merk echt dat ik gewoon een paar keer geraakt word. Dan liever tank ik minder damage.
praten. Ja. Huh? Ja, ik ging de verkeerde kant op. Moet zo even dat ding aanzetten. Tammy Flakes Hue 2. Ja, het is echt heel slecht. Die premium ook? Waarschijnlijk, het zijn ook nog steeds Tammy Flakes. En de normal price hue toch ook hetzelfde als degene on sale? Nou, ik guess zo. Maar dat deed ik miste. 75. He's sweating, bro. Het is zo sterk. He's flexing. 83 was een full hit. Oké, omhoog. Ja, dat zijn wel 3 hits, dus je moet ze wel goed raken. Ja, dat is wel duidelijk. Hakenkruis. Ben ik de verkeerde kant op gegaan? Nee. Nee. Naar boven, omhoog. Naar rechts. Naar rechts. Naar beneden. Ja. Die kant op. We know our shit, man. Oké, Undyne. Gaat ons weer ontdekken hier, maar... Denk ik? Ik weet niet meer. Ja, nee, dit ja is niet hier het... weer, hè? Ja, Spikey wordt weer gepakt, volgens mij. Hier staat er zo van, look behind you. Ja. Wie weet nog hoeveel damage Tim bij Papyrus deed? 2-8. Was het niet 38? Nee, het was 2-8-7-16 volgens mij. Zoiets. 7 human souls. With the power of 7... Oh, wie doet hij stem? With the power of 7 human souls, our king, King Asgore Dreamer, will become a god. With that power, Asgore can finally shatter the barrier. He will finally take the service back from humanity. And give them... the suffering and pain that we have endured. Understand, human? This is your chance to at redemption. Give us your soul. Or I will tear it from your body. And then I'll help you fight! Hoe heeft hij niet door dat hij een human is? Ik snap het ook niet. You did it! And Nine is right in front of you! You've got front row seats to her fight! Who's she fighting? Wait. Who she's fighting? I know. Hey! Don't tell my parents! Don't tell my parents about this, okay? We played this game too much, that's for sure. Oké, we kunnen hier omhoog. Yes. Dus, zit daar geen bloemen? Strongly felt to left. Shouldn't proceed yet. Oh, dat is fijn. Oké. Dus we moeten er nog even 2 vermoorden. Oh. Wow. Dat is handig. Ja, dat is heel fijn. Dus hier even met je grinden. Of... En dat was rode tekst. Ja. Ja, er is iemand die... Duidelijk wil dat we een goede genocide run hebben. Oh, hij zegt, dit is het, geloof ik. Oké, dan doen we dat zo, oké? Maar we moeten eerst even dit doen, want dat is belangrijk. Kan je het loopdingetje proberen weer? Zometeen? Ja. Kijk, dat werkt. Insta-hit. Ja, even opwarmen voor de Undying Fight. Ja, precies. Nee, in volle focus mode ga ik zo bij Undying ook. Nee, dat ga ik echt gewoon goed doen, zodat we niet 40 keer dat... Ik was super slecht in Undying, dus ja, jij moet het maar doen. Ik heb er 2 vermoord, toch? Ja, maar kan je nu kijken? Ik wil eventjes Nobody. Oh, je wil Nobody came out. Nee, maar kan je proberen, dus niet lopen, maar dus tegen de bovenkant, en dan... Oké. Mooi. Duidelijk. Oh, come on! Come on, mate! Poepity papi! Poepity papi! Poepity papi de boepie! Poepity papi de poepity boe! Wat staat er? Wat zegt Sam? Kun je dat even voorlezen? Loop naar het einde. Loop er bijna uit en kom dan terug. Loop naar het einde? Dus loop door die bloem heen. En dan bijna voordat je het scherm verlaat, ja, moet je weer teruglopen. Oké. Dus loop voorbij deze bloemen. Ja. En als je denkt, hier komt een schermtransition aan. Save daar maar. En dan wordt het teruglopen. Kijk,
kijken of we Flowey zien. Ja, ik zag hem daar. Links? Dus check deze. Die wil ik checken? Ja. Check ze allemaal. Ze hadden een ander pingeltje. It's strange, dus... Ja. Die heeft een ander geluidje. Maar waarom? Wacht. Hebben we het goed gedaan? Ja, we hebben het goed gedaan. Dat is het. Gewoon dat geluidje van Flowey. Oh, zo. Dit is wat Flowey, hoe Flowey klinkt. Ja, oké. Okay. Hallo there, howdy human. Dus laat maar zeggen dat hij daar oppopt en dat heeft die bloem dus herkend. Het is stil. Oh ja. Maar wel Flowey stil. Maar wel Flowey. Oh, oké, okay, wauw. Snap je? Cool, hè? Dat is een heel klein mini easter eggje, maar awesome. Vet. Cool. Oké, okay, hier laten we Spikey vallen. Dat heb ik nog nooit gedaan. Vorige keer heb ik hem de hele tijd gered. Yo! Oké. Okay. En dan vechten we zo meteen bovenop de bergtop op met Undyne. Lijkt me. Dan begint het gevecht, ja. Of ze wordt nu al boos omdat hij hem... Dat was Toriel's geluid. Ja, misschien wel. Dat hoort er niet te zijn. Flowey laat een boodschap achter. Wat is de boodschap? Want we hebben hem duidelijk niet ge... Misschien kunnen we zo nog terug. Misschien kunnen we zo nog terug. Nee, want deze brug staat Undyne, volgens mij. Maar kunnen we daarna misschien terug? Ik kan proberen, maar volgens mij breekt deze brug ook. Oh nee, deze brug. Undyne, hier vecht je. Ja, we weten dat hij na vecht. Oh, hier vechten we. Misschien. Nou, laat maar. Kijk we zien wel. We zien wel. My heart's burning right now out of my chest. What would Undyne do? Yo, you'd better stop right where you are. Because if you want to hurt anyone else, you're gonna have to get through me first. And then... Oh nee. I can't kill Spikey. Never mind. As you kill him. As you kill him, exactly. We hebben een mooi voetafdruk. Oh! Nee! En we hebben Undyne gewoon gekild. Kijk dan. We zijn compleet doorheen gesneden. We hebben weer hulp gekregen. Ja, 40 keer doodgaan. This is nothing. Next time. What? Next time, listen to what I tell you. I'll take care of this. I'll take care of this. Get out of here. Sorry, ik was gewoon aan het doorskippen zo van, ik heb het gelezen. Hey, this is nothing. Langzaam verdwijnt ze. No. Somehow, with just one hit, I'm already. Damn it. Papyrus, Elvis, Asgore. Just like that. I failed you. Well, that was easy. Wrecked? Oh, never mind. No. Determination, dat heeft ze inderdaad. Dat herinneren we ons. My body feels like it's splitting apart. Like any incident, I've shattered into a million pieces. But deep in my soul, there's a burning feeling I can't describe. Burning feeling that won't let me die. This isn't just about monsters anymore, is it? You get past me, you destroy them all, won't you? Monsters, humans, everyone. Everyone's hopes, everyone's dreams vanished in an instant. But I won't let you do that. Right now, everyone in the world, I can feel their hearts beating as one. And we all have one goal. To defeat you. Human, no, whatever you are. For the sake of the whole world. Undyne, ze kan niet dood. Undyne. We'll strike you down. Oké, focus mode activated. Tim komt dichterbij. Ooh, new armor. You're gonna have to try a little harder than that. The heroine appears. Komt er een pijl in haar oog? Is zij de good guy? Undyne de Undyne. Dat is een leuke. Maar zij is nu dus de good guy in principe. Oh, ze heeft best wel veel health. Zij is de nieuwe Frisk in principe. Oh mijn god. Oké, dat ging snel. Dat ging echt veel te snel.
Oh my god. Oké, focus mode. 15 keer dood. Wow, echt super damage. Maar zij ook, de helft van mijn helft ben ik kwijt door even naar aanvallen. Kunnen rennen nu. Ja, nou. Nee toch. Mercy. Oké, nou. Zullen we wat eten? Kan, dit wordt het makkelijk. Ik ben zeker. Ja, doe maar zo. Dit zijn handen. Pijn! We hebben de tutu nog aan, hè? Ja. Overal waar je geen ruimte ziet, daar moet je boven. Dus kijk alleen maar waar er geen spieren zijn. Dus je ziet die pijltjes omhoog komen. Mijn focus mode is real here, man. Oh mijn god. Deze wat met mij helpt, met die, is als ik op een pijltje klik elke keer als er eentje raakt. Dus er zijn drie allemaal van deze kant, drie klik ik drie keer. Gewoon om de APM op te houden. Oh, dat is slim. Oh, dat is slim. Tenminste, dat mentaal werkt dat voor mij. Ja, dat is goed. Weet je, ik, als ik hem gewoon één keer doe om er drie te blokken, dan ben ik te laat voor de rest. Ik zag flauw dit keer niet. Hmm. Nee, oké, okay, dat was het. Als je naartoe gaat en weer terug? Nee. Of kan dat niet? Nee. Oké, okay. Nog een keer 7. Nog 14 keer. Kan je nu weer terug? Kan je nu weer terug? En dan, maar dan tegen die praten. Ik zag het niet, okay, wel. Nee. Dat was een one-time thing. Nog 14 keer, holy shit. Ja, dat was een best pittig gevecht. Hopelijk kunnen we het deel skippen, want... Ja, waarschijnlijk krijgen we haar dialoog nu niet meer. Dat hoop ik ook. X. Oh ja. Kill that guy. The tank. Oh, ja, dus minder dialoog. Mooi. Net zoals Marathon. Een beetje. Focus mode real. God, dat is zo pittig, man. Ja, dat helpt. Meerdere keren klikken. Ah, fuck. Je verliest je ritme compleet als je helemaal geraakt wordt, heb ik. Oh, dit wordt hard. Our fate rests upon you. You're gonna have a bad time. Tem, welcome to Tem Shop. You're gonna have a bad time. That's funny. Dat is wat Sans zei. Yo allemaal, Tim hier, de editor. Ik heb een vraagje voor jullie, voor de mensen die deze streams kijken. Willen jullie dat ik deze gevechten er helemaal in laat? Dus je hebt er net eentje gezien, maar dit gevecht duurt wat langer. Wat ik voor deze aflevering doe, ik stop er nog een paar leuke gevechten in en daarna knip ik bij de uurmark, laat maar zeggen, waar ik ze geknipt heb, knip ik hem gewoon. En dan gaan we naar de volgende aflevering. Dan wil ik nu even van jullie in de comments weten, willen jullie dat ik gevechten compleet upload? Of willen jullie dat ik een gevecht gewoon het begin een beetje de struggle upload? Misschien een grappig momentje tussenin. En dan gewoon het einde waar we het halen. Dus denk er even over na. Geef dat antwoord even in de comments. Want ik wil niet dat jullie 100 minuten het gevecht moeten bekijken, of misschien een paar uur, voor het geval dat dat bijvoorbeeld gebeurt, dat we een paar uur vechten tegen één man. Dus, weet je. Geef me daar je antwoord op. Dat was Tim de editor, nu gaat de stream de aflevering weer door. Dankjewel, doei! Zijn jullie favoriete characters eigenlijk? Mijn Undying en Sans? Ja, mij, by far Sans. Maar dat heb ik uitgelegd waarom. En voor mij is dat het spookje. Ik vind Marathon ook fantastisch. Marathon is ook leuk.
Like, nou, maar ik wil gewoon hipster zijn. Napster. Precies. Oké. Skip, skip, skip. Oké, ik moet echt in volle focus mode, anders gaat dit nooit werken. Je wordt er vanzelf gewend aan, joh. Neem je tijd. Maar, dat is twee, Tim. Ik kan beter van je verwachten. Dat is zo naar. Er zit ook nog druk van livestream bij, hè? Help hem dan. Geef hem goede support in plaats van dat. Ja, met één hit. Oké, dat moet ik vaker doen. Maar sneller vind ik makkelijker dan die hele slow. Dus deze. Ah, fuck! Maar die kan je minder goed zien dan de eerste. Ja, want ze komen in verschillende snel. Wat is dat voor dit, man? Ah, fuck. Dat is zo dood. Ik moet eten. Zie. Ja. Oh, die zijn zo vervelend. Oké, ja. Eten. Bier? We hebben genoeg cinnabons. Dus. Het laatste wat je wil. Wat de. Oké. Ja, ik doe gewoon je ding. Als je doodgaat en je hebt nog cinnabons over, dan heb je gewoon eten niet gebruikt. Je kan beter gewoon. Ja, oké, goed punt. Die zijn moeilijk te juke. Ja. Ja. Laat Rogier doen. Nee, ik ga dit echt niet doen. Helaas Rogier. Ik ben hier geloof ik nog slecht in. Dit klinkt lullig mogelijk, maar Nee, ik weet het zelf. Ik heb hier de eerste keer dat ik Undyne deed, heb ik er nog veel langer dan dit over gedaan. En dat was niet eens met al deze nieuwe aanvallen. En dan kan je gewoon blijven eten. Want zij doet haar verhaaltje toch wel. En als ze klaar is, kan je vliegen. Ja. Dus dat was makkelijker. Perfect hit. Was ik even trots op. Verspeeld. Ja, jammer. Maar goede oefening. Maar je doet ineens een hele hoop meer damage nu in de bos staat. Ja, we krijgen hulp, dat is duidelijk. Dus. Ik vraag me af wat ik als developer misschien zou doen. Ja. Dat je auto dezelfde damage doet, maar je hebt van wat voor wapen je hebt. Doen? Of dat het wapen minder uitmaakt. Misschien is aan te denken, misschien kan je dat notebook aan voor het speciale effect. Ja, deze fucken me zo hard. Dus als ik zo even een ander wapen zet, wil je kijken? Ja, ik wil kijken of het een beetje dat het zo weinig uitmaakt. Ik merkte wel verschil met de damage met dat. Ja, maar stel dat Timmy 1000 bij al je hits optelt. Dan gaat die 10 extra die je van notebook verliest. Niet heel belangrijk. En je hebt wel veel langer in visibility. Ja. Ik ben nu veel aan het nadenken ook. Want... Mooi. Hey, je leert patroontjes kennen, dat is wel heel fijn. Echt vreselijk. Deze moet ik even overleven en dan eet ik zo weer. Oh, kut. En dan is het net die, zo typisch. Concentreer. Je weet wat, We hebben bijna geen C-buns meer. Strategie voor die vorige. Ja. Je moet een patroon hebben daarvoor. Want
Er gebeurt gewoon 5 keer hetzelfde. Dus als je voor... En elke is ook hetzelfde. Elke keer dat je dit doet. Ja. Dus als je 1 goed patroon voor die kan vinden, dan kan je ze allemaal zonder hitwoorden doen. Ja, oké. Als je je voorstel, de eerste keer dat die gebeurt, ja, ga je naar beneden. Ja. Dan blijf je aan de onderkant. Mm-hmm. Dan ga je naar rechts, totdat je bij de muur komt. Dan ga je omhoog. Dan ga je naar links, totdat je bij de muur komt. Dan ga je naar beneden. Dus zo blijf je... Want als de volgende spont, dan komt de nieuwe, die is er nog. Dus je moet een rondje maken. Ik snap het. Dus ga bij de eerste naar beneden en maak dan een rondje rond het kader. Snap het. Zodat ik er ook aan wennen en weet hoe ik moet. Nog 11. Ik ga echt huilen als ik gelijk heb. Oh, dat helpt heel erg. Oké, niet heel veel. Niet heel veel. Maar het is omdat ik er nu op moet letten. Maar inderdaad, dat helpt echt wel. Oh, dat is gewoon een leugen. Nee, dat rode is... Oké, okay, niet opletten. Dat rode, daar moet ik niet op letten. Dat fuckt juist hard met je. Dat is expres ontworpen om met je te fucken. De hele tijd zo, dat één keer niet. Ja. Maar ja, weet ik. Oké, ik ga eten. Oké. Dat was balsy. Oké, naar beneden. Naar rechts. Naar boven. Fuck. Maar het werkt wel. Ja, als je ze dan niet raakt, dan kan je gewoon een rondje maken. Ja, ik zie het. Het dus werkt wel. Concentreren, kijk hoe snel ze draaien, kijk waar je er doorheen kan. Ja. Moet werken. Wil jij het nog een keer proberen? Ik ga het nu niet doen, want jij kun bent... Jawel, jij, jij bent er nu lekker in. Nou, maar ga jij maar 1 keer proberen om gewoon te laten zien aan de screen. Nee, want ik krijg allemaal crap, laat rog hier. Dan laat ik jou ook. Oké. En dan kunnen we kijken hoe goed dat gaat. Oh, ja, slim. Dat zijn ik ga kijken of het lukt. Dit is dan een goede test. Mm-hmm. Kijken of ik ook ongeveer 1200 damage doe. Ja. Deze telt niet, hè, voor jouw count. Dit nee, gaat om 10. Nee. Dus het blijft 10 als ik doodga. En dan is het makkelijker om goed te raken. Nou, je doet meer damage. Ja? Je deed 25. Ja, maar dat is niet in battle. Oh, hè. Je doet meer damage. Okay. Minder, maar 200. Maar het scheelt zo weinig. Nou, we hebben het over 1500, 1600. Dat is 500 damage minder. Dat is uiteindelijk meer toch 12? Nee, je had 1100 en ik hitte het 1600. Dat is perfect daar. Oké, dat is beter. Dat is nog 300 damage verschil, valt wel mee. 300. Dat is niet 10 waar we het over hadden. Nou, pokechamp er even. Dan misschien wat je kunt. Je hebt nog 2 help, je kunt nog een cinnamon bun eten. Yes. Cinnamon bun.
Ik kende ook de aanvallen, dat helpt wel. Die zag je aankomen als fijn. Je kunt het gewoon niet volgen, hè? Ik ga. Laatste Sieben. Ja. Oh ja, kijk. Ah. Ja, dat is moeilijk. Maar, moeilijk, ja, dat is heel moeilijk. Maar die was goed. Ja, ik heb geen eten meer. Hoe ziet hij? Toch beter eten. Ziet hij laatst jouw hartje blijkbaar sneller bewegen? Oh, dan komen we kopen bij die oude man. Gaan we nu. We gaan niet daarvoor terug, toch, blijkbaar? Misschien. Ah, nee, gelijk zo eentje. Ik kwam al verder, volgens mij. Ik wilde één rijtje verder, maar ik had minder damage. Ah. Gedaan. Ik heb meer gegeten en minder geslagen. Ja,